Kijk, hier zie je nog eigenlijk een beetje het effect wat die brand heeft gehad in 2020. Dit is in principe eigenlijk nog niet bijzonder geschikt, zeg maar, voor de adder en alle andere reptielen. Deze periode van het jaar moeten die vrouwtjes de jongen baren. En daarvoor moeten ze dus heel veel zonnewarmte krijgen. Zo'n dag als vandaag, met dat bewolkte weer, dan hebben ze gewoon echt moeite om die zonne-energie te krijgen. En dan moeten ze lang gaan liggen. En, dus de kans dat we daar een adder zien is wel groot, denk ik? Ja, de kans is aanwezig, maar goed, je weet het natuurlijk nooit, hè. Het is een giftige slang. In hoeverre moeten we uitkijken? Ja goed, je moet hem niet zomaar met je blote handen gaan aanraken of gaan pakken zonder dat je er iets mee van doen hebt natuurlijk. Dus, en daarom hebben we inderdaad ook die handschoenen. Daar komen ze als goed is niet doorheen. Dus, Ja, we hebben beet. Hij is nu in het zon, dus hij probeert de straling van de zon gebruikt om zijn lichaam op fijne temperatuur te laten komen. Aangezien het nu wat bewolkt is en niet overdreven zonnig, ligt hij redelijk open. Goed, dus nu heeft hij recent de jongen afgezet. En het lijf is best wel dun en een beetje slap aan de zijkant, zie je? Die hangen van die huidplooien. Dus het is een vrouwtje dat drachtig is geweest, denk ik. Ja. We gaan hem nu meten en dan wegen en dan maken we een foto van het kopschild. Want hier achter op de kop hebben ze een bepaald schubbenpatroontje dat uniek is bij elk dier. Zo'n soort vingerafdruk. Dan kun je het beschouwen. Daar kunnen we ook dieren individueel terug herkennen. En dan weten we ook van, die hebben we al eens gehad of die is nieuw. Of die foto's gaan allemaal in een database samen met de gegevens die we verzamelen. Ja. En dan kunnen we ook vaak individuen jarenlang volgen. Het adderonderzoek hier is echt heel gedetailleerd en echt ook wel wetenschappelijk verantwoord. Al bijna 50 jaar, hè? Ja, we zijn in 1976 begonnen, dus volgend jaar is jubileum. Ja. Dus het is wel mooi dat je over zo'n lange tijd een populatie adders kunt volgen. Ja. 56, 64. Hoeveel waren er en hoeveel zijn er ongeveer? Wat is een schatting? In 76 was de schatting 1200 individuen. En we hebben dat in 2000 nog eens een keer uitgerekend, proberen uit te rekenen. Kwamen we op 375 uit. Ja. En ik denk dat het ergens in die buurt wel is blijven hangen. Ja. 94 gram. Niet heel zwaar voor een vrouwtje van 64 centimeter. Maar ja, goed, die heeft natuurlijk net alle jongen geworpen en alle bijkomende vloeistof natuurlijk eruit gegooid. Dus er nog wel 70, 80 gram bij tellen als die nog vol zou zitten hebben gezeten. Ja. Waarom die afname? Is daar onderzoek naar gedaan? Ja, nou, het weer heeft er veel mee te maken natuurlijk. Ja. Ik bedoel, hoe droger het wordt, hoe minder adders er toch gezien worden. Ja. Het zijn eigenlijk beesten van de koelere, vochtige gebieden. Maar het beheer is natuurlijk een andere factor die doorslaggevend is. Kijk, in de 80er jaren bijvoorbeeld is hier heel grootschalig geplacht. Ja, daarmee vernietig je het biotoop van zo'n adder en dan gaat zo'n populatie natuurlijk ook achteruit. Ja. Als we hier niet zouden rondlopen, dan was het giswerk. We moeten blijven meten, we moeten de vinger aan de pols blijven houden. Dan kun je er ook direct op inspelen en dan kun je rampen voorkomen.